Venray gezond in beweging. Nick Savry terug van Dakar. Het is vandaag 24 januari. Dit is het PLMA-journaal. Bewegen is belangrijk voor iedereen. Dat vinden ook gemeente Venray, sportverenigingen en gezondheidspartners. Daarom zijn zij samen in gesprek gegaan. Door de welvaart eten we steeds meer, vetter en zouter. Daartegenover staat dat we juist minder bewegen. Om sporten te stimuleren gaat gemeente Venray aan de slag, onder andere met sportverenigingen, ziekenhuizen en gezondheidscentra. In de raadzaal van Venray spraken de partijen met elkaar over ideeën om deelname aan een sport bij een grote groep te vergroten. En je ziet gewoon dat sportparticipatie, dus deelname in bepaalde groepen, de middengroep werd net al gezegd in het gesprek, 35, 40 jaar mijn doelgroep en ook wat ouderen, dat die sportparticipatie afneemt. En door hier nu met die verenigingen en allerlei andere aanbieders, woningcorporatie, fysiotherapeuten samen aan tafel te zitten, elkaar te informeren, zie je wat er allemaal is en zie je ook al bijna de samenwerkingsverbanden ontstaan. Er zijn al enkele voorbeelden te noemen van initiatieven waarbij geprobeerd wordt sport te stimuleren, zoals de Trimtuin in Leunen. Rob Boogmans is eigenaar van Standing Strong en richt door heel Nederland beweegtuinen in. Dit is een plek waar soortgelijke fitnessapparaten staan, zoals je die uit de sportschool kent. Een beweegtuin heeft enkele voordelen. Ja, het is een mogelijkheid om voor iedereen die nu gewoon zichzelf bezig is om met een groepje te gaan sporten, zodat ze vaker en beter gaan sporten. En dus het geeft ook een mogelijkheid om voor mensen die misschien een sportschool niet kunnen betalen of die dat een hele grote drempel vinden, om gewoon lekker in de openbare ruimte buiten te kunnen gaan sporten. In totaal zijn er ongeveer 50 beweegtuinen in Nederland. Voor Venray ligt ook een nieuw initiatief klaar. De ideeën die er nu zijn, die gaan uit om langs de Singel een plein in te richten, waarbij de faciliteiten worden gemaakt voor onder andere bootcamp training. Dus dat is trainen met eigen lichaamsgewicht en losse attributen zoals gewichten en touwen, elastieken. Om daar ruimte voor te maken, aangevuld met eigenlijk een ronde, een circuitvorm waarin de bekende fitnessapparaten van binnen staan, zoals een spinningbike, een cross trainer en wat krachtelementen, zodat er groepjestraining plaats kan vinden. Sporten heeft niet alleen invloed op het lichaam, maar is ook zeer belangrijk voor het functioneren van de geest. Psycholoog Edwina Traanman ziet in haar praktijk geregeld de gevolgen van weinig sporten bij haar patiënten. Nou, minder bewegen betekent vaak ook dat je sociaal minder contacten krijgt. Als iemand erg zwaar is, dus obese is, kan hij zich slecht bewegen, maar is hij ook heel erg bang om gezien te worden. Dus de mensen die ik tref, daar hoor ik wel eens van, ik durf alleen maar in het donker te lopen. Ik wil wel bewegen, maar ik durf niet. En ik ga zeer zeker niet naar een fitnessschool waar zwakke mensen zijn, want ik ga niet langs zo'n strak mens staan, wat moeten ze wel niet van mij denken. Dus depressief word je. Je hebt natuurlijk heel weinig leuke dingen om te doen. Van ellende ga je nog meer eten. En de beperkingen die je hebt door minder te bewegen, wordt dat je eigenlijk nog steeds zwaarder wordt. En steeds banger bent om te bewegen, omdat het gewoon niet meer gaat en je bang bent om pijn te krijgen. Tijdens het gesprek tussen de partijen werd geconcludeerd dat het belangrijk is om mensen zelf actief te benaderen. Hiermee kan de drempel om te sporten verlaagd worden. De gemeente zal hier een rol in gaan spelen, maar niet op financieel vlak. Het mooie is dat het een cofinanciering is van het Rijk met partijen buiten. De gemeente zelf heeft daar geen financiële bijdrage bij, behalve coördinatie. En wij willen die coördinerende rol graag spelen om te zien of we zo meer mensen aan het bewegen krijgen en dus Venray gezond in beweging. De gemeente voelt weinig voor een retailpark als uitbreiding van woonboulevard Woonmax op de Brier. Grootschalige detailhandel op ruime afstand van de binnenstad zou te veel afbreuk doen aan het winkelcentrum. De detailhandel staat in het winkelhart al onder druk en de leegstand heeft flink toegeslagen. De overheid en de winkeliers verzetten zich daarom tegen het toevoegen van extra winkelruimte. De 26-jarige Nick Savry is net terug van de Dakar Rally 2014, waar hij als monteur heeft gewerkt voor het X-Rate Miniteam voor Stefan Peterhansel. Nick werkt al enkele jaren als ZZP'er in de racewereld. Hij vertelt over zijn avontuur op het grote rally-evenement.
Ons team waar ik dit jaar mee ben geweest met Dakar was gigantisch groot. Het was het grootste team in de historie van Dakar. En dat heeft vooral te maken met het feit dat ze een hele succesvolle auto hebben. Die Mini Cooper, die All4 Racing, is een hele sterke, hele degelijke rallyauto. En heel goed doorontwikkeld. Daardoor zijn er veel mensen die willen racen of die willen rijden in zo'n auto. Wat Nick vooral opviel is de grootte van het evenement en de media-aandacht die erbij komt kijken. Het is gigantisch, het is echt heel groot. En niet alleen op de bivak, maar ook eromheen. Het aantal toeschouwers in Argentinië en in Chili en de media-aandacht en vooral de Nederlandse aandacht vielen mij heel erg op. We hebben zoveel Nederlanders rijden in de Dakar dat het heel leuk is voor het Nederlandse volk om te volgen. En ook op RTL GP elke dag. Er wordt elke dag wel wat uitgezonden en heel veel reclame gemaakt. Ondanks de grootte van het evenement blijft Nick erg nuchter onder alles. Ik heb nooit naar autosport gekeken. Of nooit gevolgd. En totdat ik daar bij het amateurteam terecht kwam. En toen dacht ik, dit vind ik leuk. Maar heel die autosport heeft mij eigenlijk daarvoor nooit geboeid. En wat mij nu nog steeds... Bijvoorbeeld, ik volg nog steeds geen Formule 1. Ik vind de techniek leuk. En ik vind het leuk omdat ik daar collega's en vrienden heb rondlopen. Maar ik volg het niet. En dat komt omdat ik niet zozeer geïnteresseerd ben in de sport daarvan, de sportkant. Maar ik ben wel... wat mij vooral boeit, is de techniek. Nick heeft echter bewondering voor de coureur van zijn team. Stefan is natuurlijk een legende in wat hij doet. En hij heeft 11 keer Dakar gewonnen. Dit was volgens mij zijn 25e deelname. En die man die maakt je niks meer wijs. Ik heb niet heel veel met hem gepraat. Want meestal concentreer ik mij gewoon op het werk. En de coureur, dat is voor mij niet de hoofdzaak. Nick kijkt met trots terug op dit avontuur. Tot zover het PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht zal het kwik net onder het vriespunt eindigen. Het blijft droog, maar bewolkt tot aan de avond. Dan is er kans op een bui. Het wordt circa 5 graden. Zondag wordt het 6 graden en blijft het overwegend droog. Ik wens u een fijn weekend en graag tot ziens.